Kijk. Wacht, wat is dat? Een ringetje. Jo? En een moertje. En daar word jij blij van? Daar word ik ontzettend blij van. Alright. Heb je er zin in? Ik heb er zin in. Mijn fiets, waar ik ook op getrouwd ben, is in 2016 gestolen. Dus ik heb echt maanden uitgekeken of ik die fiets ergens zag staan. En die vond ik dus helaas niet terug. Maar ik vond wel weer allerlei wrakken op straat. En die ben ik toen gaan opknappen. Zo is het een beetje begonnen. Zo is het een beetje begonnen, ja. En nu heb je ook nog een boek geschreven. Een boekje. Een boekje. Een boekje. Over alles wat ik tegenkom in de straat. Wat met fietsen te maken heeft. En waar ik weer bereidbare fietsen van maak. Het is ode aan het fietsklussen eigenlijk. Ja, het is gewoon iets wat heel veel voldoening geeft. Om een fiets op te knappen, om weer, zeg maar, van een wrak iets moois te maken. En wat is de boodschap van het boekje? Wees wat zuiniger op je fiets. Had je niet veel liever fietsenmaker willen worden? Maar als je van je hobby je werk maakt, dan heb je geen hobby meer. Want dan wordt het een verplichting. En nu kan ik zeggen van nou, ik ga eens een week niks doen. Nou, wat doe je met die fietsen? Die verkoop ik. Vette winst of? Nee. We kunnen er af en toe wat boodschappen voor doen en uit eten, maar dat is het dan wel. Ja. Krijg je ook een band met die fiets? Dat hangt er vanaf hoe goed die gelukt is. Maar als die erg goed gelukt is, dan laat ik hem met een beetje weemoed laat ik hem wel gaan. Dus het zijn net kinderen die ik dan op een gegeven moment los moet laten. Waarvan ik niet weet hoe ze terechtkomen.